Dus ik moet echt gaan kijken. Nee, maar ja, de uitwedstrijd gaat om 8:30. Hopelijk rijden we op tijd zijn. Ja, nee. Ja, zo kan je het ook zien. Jij dan? Lekker. Als het ook zit op astronaut, kennen we.
David van Mollumstraat. Volgende halte, Draaiweg. Volgende halte, Willem Dreesla. Want ik had de voerdag ook Volgende halte, Ronendreef.